een goede reistas heb je. Het is echt ideaal ook voor zwaardere, grote katten. Hij doet net alsof hij er niet is, dus ik ga hem er voorzichtig uitpakken. Kom eens hier, Jersey. Ik moet helemaal op het ene staan. Kijk eens, daar is hij. Hallo, hallo. Snel die mantel op de grond. Heel goed. Even om je heen kijken. Hé. Hey. Hallo. Hé. Hey. Dat is spannend, hè? Kijk, echt zo, waar ben ik beland? Hé, hey, goed. Hier je nageltjes even knippen. Kijken of we het ietsje lager kunnen zetten. Kijk zo. Ik wil lachen om zijn hoofd. Hé. Hey. Dat doe je heel goed. Andere pootje. Je duim moet nog. Gaan we eens even voelen waar de problemen zitten. Ja, precies wat je zegt, hè. Oksels. Zit inderdaad dicht op de huid. Moet ook een beetje releasen. En we doen even een kortere bikinilijn. Omdat er dan geen verrassingen in kunnen blijven zitten. We gaan eerst even dat wegscheren. En de bovenkant ziet er trouwens prachtig uit. Dus die kan ik mooi uitkammen. Je doet het zo goed. Spannend is, Sjors. Nee. Die is ook allemaal spannend. Hij zit wel heel geïnteresseerd naar buiten te kijken. Hé. Hey. Benieuwd hoe zijn reactie is, want ik ben natuurlijk normaal thuis erin. Kan ik hem snuffelen? Zo. Wil je een okseltje proberen? Even voelen waar de ellende zit. Ja, ik zie ze ook erboven. Zitten ze, hè? Zitten al die vogeltjes daar? Heel goed. Kom maar een beetje omhoog. Kijk eens. Top. Dat was al een hele grote klits. Die is lekker weg. Hé? Heb je nou weer allemaal verzameld hier? Eens kijken of we nog wat leuks voor jou hebben. Ik denk, hoe moet ik daar nou mee? Ik zie hem ook een beetje trillen. Ik vind het wel spannend, hoor. Hele pootje omhoog. Gaat dat goed? Gaat wel zo, hè? Ja, hier voel ik inderdaad op de buik ook allemaal van die beginnende klitten. Dus dat maakt het dan wat korter. Goed zo. Hou je lekker. Hier ook nog, hè? Er zitten er ook nog een paar. Ja.
Nee, super goed. Super goed. Ik kijk het wel heel grappig. Oh, was ik maar ergens anders. Nee. Er valt wel veel te zien, hè? Ja. Ik ben blij dat alles bovenop in goede staat is. We gaan steeds verder naar die kant. Hier. Zo. Dan haal ik gewoon even een grove kam doorheen. Heel voorzichtig. Ja, goed zo. Heel goed. Goed zo. Je ziet hem denken, wat een rotdag. Je bent zo weer blij, Sjorsje. Klein plukje. Goed zo. Nou, hij gedraagt zich keurig wat dat betreft. Thuis wil hij natuurlijk toch wel wat meer vluchten. Dat is dan het voordeel dat hij dan hier is. Kijk, je ziet hem ook trillen. Echt wel spannend. Ik hou hem ook dicht tegen me aan, zodat hij wel een beetje een veilig gevoel heeft. Dat hij niet helemaal los op de tafel is. Zie je? Maar complimenten voor de bovenkant. Het ziet er prachtig uit. Heel mooi. Nu zie ik dat vaker bij mijn koens hoor. Die, de bovenkant, er is vaak helemaal niks meer aan de hand. En de onderkant, het is... Boef. Je ziet ook dat het een hele andere haarstructuur heeft. Als de bovenkant. Het is veel pluiziger en ja, kwetsbaarder, fragieler. En het klit eigenlijk, het is wat brozer, dus het klit veel makkelijker. En de bovenkant is veel sluiker. En wat ben je knap, hè? Zo'n mooie grote poes. Mogen we ook nog stiekem in je mondje kijken? Nou, volgens mij zie ik als... Drinks er niet zo snel rare dingen. Nee. Zit jij stiekem je tanden te poetsen? Nee. Dus ik ga nog even zijn achterkantje wat korter maken, zodat er geen drolletjes in blijven hangen. En dan ga ik hem nog even goed doorkammen. En dan is hij straks ready to go. Mag je weer mee naar huis.